Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En dat doen we vanuit de bibliotheek van Extra. We bestaan 50 jaar en hier zijn alle ingebonden extra's die zijn verschenen. Interessant om te bekijken en dat doen we ook regelmatig. Maar van hieruit dus het Extra Journaal van vandaag. Dodelijk verkeersongeluk op de Haitiweg. Dat vond vanochtend vroeg plaats. Heeft een verkeersongeval zich voorgedaan tussen een brommer en een busje. Ja, een motor. Die chauffeur die knalde tegen het busje op. Uit eerste onderzoek lijkt alles dat het te maken heeft met het niet verlenen van voorrang. Maar het was een ernstige botsing en de man is ter plekke overleden. Hij viel van zijn motor af in een struikgewas naast de kant van de weg. En toen de politie aankwam was hij al overleden. De politie heeft de zaak in onderzoek, maar het is weer een ernstig verkeersongeval op onze wegen. Politie kondigt grote actie aan om wapens in te leveren. Dat hebben de politiekorpsen van Bonaire, Sint-Eustatius en Saba samen met het college van korpschef van Curaçao, Sint Maarten en Aruba gepresenteerd. U ziet later deze uitzending een video daarover. Voor het eerst werken al deze eilanden gelijktijdig samen aan een actie die is gericht op de inlevering van illegale vuurwapens. Volgens de politie is het belangrijk dat er een gecoördineerde actie komt om personen die in het bezit zijn van een illegaal vuurwapen de mogelijkheid te bieden dit vrijwillig in te leveren. Er wordt een collectieve actie gehouden en dat is een krachtig signaal, al dus de verschillende politiekorpsen. Illegale vuurwapens en wapengeweld worden niet getolereerd. Nadere informatie over de periode, de locaties en de procedure voor het inleveren zal in de komende dagen worden gecommuniceerd. Groot rioleringsproject van start. U ziet het op de beelden. Er vond deze week een officiële ceremonie plaats ter gelegenheid van de start van het rioleringsproject in Scharlo. Hiermee is een structureel initiatief van start gegaan dat tot doel heeft de waterkwaliteit van het Waaigat en het stadscentrum te verbeteren. Het gaat erom dat er een betere infrastructuur komt, zodat het rioolwater uit Scharlo niet langer in het Waaigat zal worden geloosd, maar zal worden afgevoerd naar een rioolwateringszuiveringsinstallatie. Het project zal in verschillende fasen worden uitgevoerd en naar verwachting ongeveer 6 maanden duren. Directeur Curaçaohuis krijgt geen toegang. Het is onrustig binnen het Curaçaohuis in Den Haag. En de Extra noemt het zelfs beschamend. Aan de vooravond van de komst van de waarnemend gevolmachtigde minister Errol Bishop heeft het kabinet van Guilherme Pik-Pisas gisteren de directeur van het Curaçaohuis de toegang ontzegd. Het gaat om mevrouw Marta Semil. Zij moet haar sleutels inleveren en alle materialen die zij van het Curaçaohuis in haar bezit heeft. Zij werd waarnemend directeur van het Curaçaohuis op het moment dat Carlsen Manuel op 12 januari aftrad. Maar volgens premier Pisas gelden de beschuldigingen die tegen Manuel zijn geuit, die is nu geen minister meer, die gelden ook voor mevrouw Marta Semil. Om die reden is het volgens hem onmogelijk dat zij in deze functie blijft uitoefenen. Daarnaast bestaan er twijfels over haar financieel beheer. En zoals gezegd wordt Errol Bishop de waarnemend gevolmachtigde minister. En morgen zal hij bij de gouverneur daadwerkelijk worden beëdigd. Ondernemers verschijnen voor de rechter. Dat gebeurde bij de rechtbank van Curaçao. Daar verschenen gisteren verschillende ondernemers die grote belastingsschulden hebben. Het gaat om bedragen van een ton, 100.000 gulden, tot 500.000 gulden. Officier van Justitie Jansen is speciaal uit Nederland overgekomen om deze specifieke zaken te behandelen. En er kwamen allerlei werkgevers en eigenaren voor de rechter. Zoals eigenaren van kledingzaken, meubelwinkels, tuincentra, elektronicazaken en vele andere ondernemingen. Volgens het Openbaar Ministerie hebben de ondernemers vanaf 2018 tot en met 2024 geen belasting betaald. Ja, en het gaat om een eigenaar van een meubelzaak. Die had geen geld om belastingen te betalen, maar wel om meubels te kopen. En ook een man die zei dat zijn ex-vrouw een kapsalon had gehad. En dat hij nu degene is die de problemen ondervindt met de Belastingdienst. En dat zijn ex-vrouw vertrokken is. Hij heeft nooit haar geknipt, gefeund of op enige manier met die vrouw gewerkt. Maar moet nu wel betalen. Dat is onterecht. En zo had elke ondernemer een eigen verhaal. In juni zal opnieuw een groot aantal ondernemers voor de rechter moeten verschijnen.
Ongeluk op de weg naar Santa Catarina. Rond het middaguur gisteren ontving de centrale meldkamer van de politie een melding van een verkeersongeval op de weg naar Santa Catarina. Daar aangekomen bleek dat een Toyota Corolla tegen een huis was gebotst. De vrouwelijke bestuurder probeerde het voertuig te verlaten, maar werd daarbij door anderen geholpen, want ze had meerdere verwondingen opgelopen bij het ongeluk. Er kwam een ambulance, die heeft de vrouw behandeld en snel naar het ziekenhuis gevoerd. De politie heeft de zaak in onderzoek. Aantal passagiers blijft groeien op de luchthaven van Sint Maarten. Dat werd gisteren bekendgemaakt. De cijfers geven aan dat het aantal aankomende luchtpassagiers vorig jaar uitkwam op 855.000. En daarmee is de groei weer duidelijk zichtbaar. Het is natuurlijk minder geworden in de coronaperiode en ook door verschillende gevolgen van orkanen is het flink gedaald. Zo was de orkaan Irma zeer nadelig voor de luchthaven. Maar nu gaat het weer goed en er komen de meeste uit Amerika en Canada, namelijk 541.000. Meer dan 63% komt dus uit Noord-Amerika. En daarna komen de meeste mensen uit de Europese Unie, vooral uit Nederland. Maar ook Frankrijk was een hele grote herkomstmarkt. Dat komt natuurlijk door Saint-Martin. Dus eerst Frankrijk, daarna Nederland en daarna andere EU-landen. Ook het aantal cruise-toeristen in Sint Maarten bedroeg hoog. 1,5 miljoen mensen kwamen in 2025 naar Sint Maarten per cruise. En dat is een groei van 16% ten opzichte van 2024. We gaan even naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Ik had het er net al over, een grote inzamelingsactie van de politie op de 6 Caribische eilanden van het Koninkrijk. Wat het precies uitlegt, dat leggen de verschillende korpschefs zelf uit in deze video. We are sitting here today united as the police forces of St. Martin, Curaçao, Aruba, and Caribbean Netherlands to deliver an important message. Illegal firearms and gun violence threatens all our islands. These crimes don't stop at the borders. They move between our communities and concern us all, which is why we are taking joint action against firearms. Nós tour como é finandi é diferente que tem a mesma visão. Essa para ter território nandi Aruba, Bonaire, Curaçao, Sint Maarten, Saba, Esteja, safe e livre de arma de candeira. E essa aqui nós que logra com boa cooperação. Entregar a arma de candeira ilegal e ajuda nós a desarmar nos islas. A responsabilidade é de abo conosco junto. Nossa hazi uma chamada clara e respa. Se você tem arma de candeia ilegal, toma boa responsabilidade. Entregue. Arma ilegal não tem lugar na nossa comunidade. A ação aqui está brindando uma oportunidade para entregar a arma de candeia sem poder perseguir penalmente para possessão de arma. Cada arma que você entregar está uma arma menos que por causa dano a uma pessoa. Hace a decisão correta. Entregue. Não perde a oportunidade aqui. Passou se abo não bem interesse, nós também buscar. Polícia também atua, riba cada tip, notificação ou indicação de posição de arma de candela. Se depois de período aqui encontramos com essa aqui, lo perseguimos penalmente por todo peso de lei. Laga nós vamos comprometer-nos mesmos como cidadano não cívico para ter nos isla na livre de arma e ajuda a salvar cada alma.
En dan gaan we naar Sint Maarten. Daar heeft de minister uitleg gegeven over geruchten die de ronde deden. Er zou namelijk tijdens de viering van de onafhankelijkheidsdag van de Dominicaanse Republiek bewust op illegale immigranten zijn gecontroleerd. Maar dat is volgens de minister niet waar. Het ministerie erkent dat dergelijke evenementen belangrijke culturele vieringen zijn binnen onze gemeenschap. En er was geen gerichte actie gekoppeld aan de parade. En de immigratiedienst heeft geen enkele operatie georganiseerd of uitgevoerd in relatie tot dit evenement. Wel zijn er 2 Venezolanen aangehouden, maar dat was het resultaat van een routinematige patrouille die onafhankelijk van de paradeactiviteiten werden uitgevoerd. Die timing was toevallig en de minister blijft ontkennen dat er bewust is gezocht naar illegale immigranten tijdens de viering van de onafhankelijkheid van Santo Domingo. Dan gaan we naar Bonaire, want daar is de onthulling van een informatiebord geweest en dat markeert de renovatie van de Visserspier. En met het onthullen van het bord wordt de officiële start van de onderhoudswerkzaamheden zichtbaar gemarkeerd. Een paar weken geleden werd bekendgemaakt dat het contract voor het onderhoud was ondertekend. En het is nu belangrijk dat de Visserspier wordt opgeknapt. De Visserspier vervult een belangrijke functie binnen de gemeenschap van Bonaire, zo zegt de regering. Gedeputeerde Clark Abram benadrukt het belang. We zijn blij dat we nu kunnen realiseren voor onze vissers en de lokale gemeenschap. De vissers leveren een waardevolle bijdrage aan onze economie en aan wie wij zijn als eiland. Dan naar iets heel anders op Curaçao, de Legends voetbaltoernooi voor voetballiefhebbers die Legends willen aanschouwen. Is er weer een mooi toernooi georganiseerd op 9 en 10 april bij Capital Sea naast de luchthaven. Om wat namen te noemen, vanuit Brazilië komt onder meer Rivaldo Ferreira. Vanuit Colombia komt Carlos Valderrama. Vanuit Argentinië Ariel Ortega. En vanuit Nederland Wesley Sneijder en Clarence Seedorf. Ook doen er spelers mee uit Portugal. En Spanje zal aanwezig zijn. Onder meer met Fernando Morientes. Ja, en het team van Curaçao bestaat onder meer uit Stallone Isenia en Lugino Jean Hoyer. Het is een mooi toernooi. 9 en 10 april kunt u al die oude voetballegendes zien voetballen. En volgens mij kunnen ze er nog wel wat van. Dan gaan we naar internationaal nieuws, want Ecuador start een gezamenlijke antidrugsoperatie met Amerika. Dat heeft de Ecuadoriaanse president Daniel Noboa gisteren aangekondigd. Noboa is een nauwe bondgenoot van de Amerikaanse president Donald Trump. En hij zei dat de Verenigde Staten behoren tot de regionale bondgenoten die zullen deelnemen aan een nieuwe fase van strijd tegen de drugskartels. Die gebruiken de havens van het land om cocaïne naar internationale markten te smokkelen. Ongeveer 70% van de drugs die wordt geproduceerd door Colombia en Peru wordt verscheept via het buurland Ecuador. En Colombia en Peru is de grootste en één na grootste producent van cocaïne. Dus deze drugshandel is enorm en heeft een van de meest veilige landen van Latijns-Amerika in enkele jaren veranderd in een van de dodelijkste. Daarom deze harde aanpak van de drugskartels. En de minister van Binnenlandse Zaken zei tegen journalisten dat zijn advies aan de lokale bevolking luidt: blijf thuis, we zijn in oorlog. We wordt vervolgd, net zoals we al het nieuws hier in de omgeving blijven volgen voor u. En dat doen we morgen weer. En ik hoop dat u dan weer kijkt. Allerbeste, tot ziens. Dag.